Leuk dat je zoeken naar een podcast van de Frieske Vlogger. Het had even een tijdje in West, maar hier zitten we dan weer. Maar een hele bijzondere gast. Vind ik tenminste. Hè? Ik ken nou de mening over verdeeld door wijze. Ik vind een heel bijzondere gast. Heel fijn dat ze hier is. Eke Volkerts, deputaire van de provincie Friesland. Nou, laatst ben ik Fotwest met Eke en nou de andere influencers op een boord. Toen hadden we al even in de kundekamer met elkaar. Die hartstikke gezellig dat ik dacht van, hey, hoe leuk is het nou om echt een keer wat langer te praten met een deputaire in die, nou ja, je zou zeggen, ik wat invloed had in de provincie en ook over het Frieske taalbeleid deels gaat, of in ieder geval iets uitviert. Ook het zo goed zeggen de mensen. Mm-hmm. Dus laten we eerst maar even naar die tag in. En ja, vertel je het zelf maar. Deputaire, wat doe je toch eigenlijk? Ja, nou, een deputaire is een beetje als een wethouder in de gemeente en als een minister landelijk. Het werkt eigenlijk precies hetzelfde, maar het had nog een naam. Ja. Is het leuk werk? Het is pittig, maar ik leid les en ik kon hier nu net alles hoeft altijd maar leuk te wezen. Hè? Dus ik kreeg die vraag best vaak van, nou, vind je het leuk? Ik vind het pittig, maar ik vind het ook heel eervol om te doen. Dat klinkt wat hege oer, maar ik meen het wel oprecht, want ik maai dit van mijn eigen provincie doen. En, maar mijn definitie van leuk is wel wat oors, ja. Ja. Maar hoe mag het nou zijn? Hoe is het om in pad 8 jaar te als goh, wat wil ik laten worden? Ik word deputaire worden van de provincie Friesland. Nee, absoluut niet. Nee, ik wie in Aron hier en ik wil vaker benaderen voor de politiek. Ik zie het in, ik per ongeluk eigenlijk in een belangenbehartiging voor de jonge boeren. Dat is eigenlijk de Agrarische Jongeren Friesland. Dat is een vereniging, al 100 leden in Friesland en die houden hier afdelingen en die hebben 10 keer in hier een barbecue en een spreker en een leuke joenen. Nou, en daar ben ik toen in het bestuur gekomen. En via die waar ik wat meer de politiek in aanraking kwam. Nou, dat was natuurlijk een heel soort te doen. Toen ben ik in het landelijke bestuur gegaan. Dus ik ben er eigenlijk wat inrollen. En op die manier kwam ik wat in de radar blijkbaar van gewoon politieke partijen. En na de verkiezingsoewinning van de BBB, ze waren zo groot worden, daar hingen ze zelf ook net op rekenen. Dus ze mochten 2 deputairen leveren, want dat hing het dus af van hoeveel stemmen als kregen haast. En hoeveel zitten als het haast is, maar dan meest 1 of 2, of nou ja, in een heel extreem geval misschien zelfs 3 leveren. Maar die 2 die hingen ze net, dus toen vregen ze mij. Ik dacht, ja, dat is natuurlijk wel echt heel bijzonder om te doen. Dus ik ga ja zijn. Als ik wist dat de politiek net echt mijn ding was, dat dacht ik. Maar ik denk, nou, ik ken het beziekje. En ik dacht, als bestuurder stik wat verder van de politieke arena. Nou, dat wie achteraf misschien wel een beetje naïef. Maar nou, we redden er maar, ja. Ja, dus zei van het politieke is net echt mijn... hoe maak ik het? Want ja, deputaire, dan denk ik eigenlijk gewoon, dat is politiek. Dat zit in de politiek. Maar voor die zelfs weer dat dacht het van... Nou, je bent bestuurder. Dus als wethouder, als minister en ik als deputaire... stierst eigenlijk los van die politieke partij. Dus door zit er wel het namen van een politieke partij. Maar nu het begin praat Mauwkoor het programma af voor de komende 4 jaar. Nou, de stemmen dan alle steden noer. En daarna bist ik deputaire van alle partijen die het in de steden zitten. En dus ja, van het hele parlement. En dat is onze baas, zeg maar. Hè. Dus wij moeten het dijstig werk uitvieren en zij controleren ons en jouw opdrachten. Ik kan me echt voorstellen dat voor mensen die echt geen idee hebben van wat een provincie doet, dat die echt wel denken van, ik ben al hacker, zeg maar wat is er mevrouw al hier doet? Ik heb geen idee. Nee, maar ik snap dat echt, want dat hier ik hier natuurlijk wel een beeld erbij. Hè? Dus het is net zo dat je er helemaal blanco in stappen, maar hoe het al je precies werken, hoe die verhouding is tussen de steden en u als bestuur, ja, dat moest ik ook al je leren. Ja, moeilijk om te leren? Of, het is wel, je bent wel vanuit daarin ben je die persoon of die posities is maar. Hè? Dus, dus van het moment dat je daar binnenkwam, dus doe ik gelijk deputaire en doe ik gelijk, moest ik gelijk. Ja, het is heel apart. Als net een inwerktiert of zo, of dat er even met inkomen is. Op het moment dat het installeerd wordt, dan ben je deputaire en ik hier
ik denk 3 uur na mijn installatie hieken hoe is. En ik hier tot dat moment mocht ik net in een laptop of wat dan ook. Dus ik wist oprecht net werd dat oer gong. Maar dan neemt het oer van de partijen voorbij. En het is gewoon, maar het zin dus die functie van bestuurder van Friesland, die is er altijd. Alleen het popke, dat verhoor het om een safvoltiert. En hoe welke zaken, want je mag besturen, dus doe je bepaalde zaken die provinciaal iets onbelangrijk. Hoe welke zaken gist u dan? Nou, het is misschien ook wel goed om er even op in te geven van waar is de provincie nog van. He, dus, de gemeente. De gemeente doet de zorg en die door jeugdzorg en dat soort van zaken, maar ook de squalen. En dus juist dat de provincie, die gaat hoofdzakelijk over natuur, over IPB4, over de dieken. En dan ook de provinciale dieken, want de gemeentelijke dieken, die hebben we bij de gemeentes. Mm-hmm. En wij gaan over de hele provincie. Wie als de gemeente, die gaat over hun stukje. Dus wij hebben steeds maar dat oersjoch. En we werken een heel soort ook geer. Maar we gaan als tussenlaag hebben we dus echt wel een hele oren functie als een gemeente of het regeer. En ik dacht die begin ik van zou dat net oors kennen, maar het is eigenlijk in alle landen is het zo regelen. Kan ik les achter. Oh, dus die verschillende lagen van bestuur hast, toch? Ik zit ik in de Raad van Europa voor Nederland. En daar zitten dus alle je bestuurders uit 46 verschillende landen die of van gemeentelijk niveau binnen of van provinciaal niveau. Dus het werkt het eigenlijk overal hetzelfde. Maar wat doe je nou specifiek als deputair? Want voor mij had elke deputair, want we hebben meerdere deputairs en elke deputair had zijn eigen dingetjes wat, toch? Ja, doe je het van mij net hoe het busvervier bijvoorbeeld? Nee, dat is collega Matthijs. We gaan aan het begin praten waar welke portefeuille krijgt, zo heet dat dan, maar welk takenpakket is dat eigenlijk. En ik geef over de financiën van de provincie, ik geef over het geld. En ik geef over de hele organisatie, dus de ambtenars, de huisvesting, maar ook de eigendom van de provincie. Dus ook over de groen die we keepje en we verkeepje. Maar ik geef ook over Friese taal. En dat is heel als dan, we binnen missie 4 als team, zeg maar. En 4 deputairen. 4 deputairen, ja. En in het begin dan is dat een onderhandeling van waar gaat wat aan. En we gaan al jaar we hebben op zich een hele mooie verdeling. We halen hier iets zwiers, iets heel gruts. Nou, financiën is heel grut. Ja. En we halen hoeveel hier het meeste jaar? Hoeveel? Onze begrutting is een goede 480 miljoen euro. Dus doe je eerst even, doe net per se hoe 480 miljoen, maar doe je het een beetje erover van, waar kreeg het wat? Of? Ja, en dat hebben we aan het begin al praat, ja. Dus ik moet er vooral op letten dat iedereen in de mek wat beetje is dat wel hoort? Nee. En ik, zwaar dat het geld ik binnenkomt, dus onderhandelen met het Riek, had er naar je taken komen. Ja, wij zitten dan altijd geen taken. Nee, geen knaken, geen taken. Hè? Dus we moeten wel heel krijgen. Motto, dat, maar goed, het is natuurlijk wel. Dus ze kunnen wel iets meer bij de gemeentes en bij de provincies delen is. Maar ja, dan moet er wel voor betalen worden. En dat is best wel een grote discussiepunt. En maar we hadden dus al hier iets gruts kregen. En iets wat we heel graag hebben. Dus wat werd onze passie leidt. En voor mij wie dat echt het Fries. Ik wil geen loonbouw doen. Daar zie ik al heel lang in. En ik dacht, ik wil eigenlijk ik stoppen. Maar ja, toen ben je natuurlijk uiteindelijk een BBB'er. Ja, toch? Ja, dus ja. En ik ben dat zou logisch wijzen. Nou, en ik melk nog steeds kei. Dat is echt mijn hobby. Dat is hele grote leefhebberij. Elke dag? Nee, het mij net vaak meer. Dus ik ga er wel wat een rem op zetten, maar dus mijn hart leidt wel echt bij de loonbouw. Maar ik dacht, mijn bubbeltje wordt wel heel erg loonbouw. Dus ik weet wel een taal wat oors te doen. Dus Femke Wiers, maar die loonbouw doen. En ik wil heel graag Friese taal. Dat leidt mijn het. En dat ga ik krijgen. De Friese taal, nou ja goed, daar ben ik natuurlijk zelfs. Ik word met dwaan natuurlijk de Friese vlogger natuurlijk. Wat doe je nou voor de Friese taal? Nou, had ik collega's in Nederland uitlezen. Ja, wat doe je nou eigenlijk? Ja, had ik collega's in Nederland dus uitlezen welke portefeuilles had ik had, dan zei iedereen, oh jeetje, financiën, dat is pittig. Ja. Maar er gaat van mij meer tijd in het Fries zitten als in de financiën. En had ik dat door een orenmeester in Nederland uitlezen, die snappen dat echt niet. Die had gezegd van, hoe kan dat? Maar dat komt omdat
taal gaat over alles wat er in de meeste leven bad. Dus als je naar de pjuttenopvang is, ontemij dat je een universitaire opleiding doen worst, dat mat alleer in het Fries kennen. Officieel. Als je niet de rugbank te gist, dan hast je het recht om in het Fries die rechtszaak vieren te laten. We willen graag dat het Fries zichtbaar is in het bierenleven. Dus dat wij dan zeggen van we willen liekers in Ierland, waar wij de borden tweetalig hadden, de verkeersborden. Nou, dat ze nou en dan, maar dat wil we bij de helft waar wij komen. Maar we willen ook graag Friese films, we willen ook graag Friese podcast, we willen ook graag muziek, theater, voorstellingen. Dat jet er al je bij boeken, literaire producties, gedichten. Nou ja, en als je die willen, dan moet je ook schreeuwers die Fries schreeuw kennen. Dus je moet ervoor zorgen dat er iets van een stimulans is dat mensen naar dwang gaan. Nou, er hing het zo'n enorme wolk werk on. Dat is immens. Ja, want er zijn natuurlijk van al je stimuleringsregelingen. En dan ben we laatst met een groep jonge filmmakers ben we naar Zwitserland geweest. Dat we ook inderdaad volgens mij dat we internationale contacten hieten dat dat gedeelte bijvoorbeeld. Ben het dan dingen die vallen onder die, zeg ik maar zeggen? Of, ja, dat kan. Ja, altijd vanuit Friese taal in stutsen is. Want we doen inderdaad wel een heel soort minority languages in Europa en ik daarboeten. We zijn les zelf ook niet de Faroe-eilanden west, want dat is ook uniek hoe ze derde taal regelen. Maar in Europa binnen 60 erkende minderheidstalen. Dus wat ik correct zei hoor, Bigelieks, wij willen eigenlijk dat er Fries in de paspoorten staat. Dus als nou in het paspoort zit, dan staat er naam, nom, in het Frans en in het Engels. Ja. Namen. Ja. En wij vinden dat er namen bij staan maat. Waarom hebben we dat in het Frans en in het Engels in uw Nederlandse paspoort staan? Ja. Het is geen hegere wiskunde om de Fries bij te zetten. En als dan bijvoorbeeld het Zwitserse paspoort erbij pakt, daar is die fjouwertaal in. Ja, dus, nee, dat wil uit. West in Zwitserland natuurlijk het Romaans. Ja, precies. Ja. Dus het kan wel. Maar wat ik wil vernemen is op het moment dat wij zelf voor dat soort dingen opkomen of daarom vregen, dan is het een beetje van dan sjuk dat een heel soort mensen van buiten Friesland en ik wil van binnen Friesland een beetje reageren van doe nog net zo chauvinistisch, een beetje normaal. En op het moment dat een boetensteender users Friezen iets verbiedt of opleidt, we hadden jongen maar Bigelieks de ING-bank die hier doen van het klantcontactcentrum zijn van daar mag je net Fries praat worden, maar je Friestalige klanten. Ja, dan willen wij bellen. Er is ook echt een telefoonnummer met mensen hinnen skillen kennen als ze een klacht hebben of merken dat ze discrimineerd worden om hun Fries of wat dan ook. Wat is het noemer? Ik heb het ik zult wel zeggen, ik weet het eigenlijk net niet. Nee? Maar er komen wel meer je onder in het beeld zetten van no probleem, ergens mij Fries. Nou, dan kijk ik al daar bel je, al daar skill je, denk ik. Skill je, ja. Nou, maar de wordt ik best wel naar thuis skillen. Heel lessen hier we nog een man die ziet in een Veenzen is. En die mocht ik net skillen maar zien beppen in het Fries, omdat dat peteer al worden moest. En dan komen mensen bij ons op Aline en die zeggen, dat klopt net. Dat is meer recht als mensen om dat wel te maaien. Kreeg je nog een heel goed idee dat je heel wat Fries praten mag dan? Omdat ik verantwoordelijk ben voor het Fries? Ja, dat wel wat, ja. Het is wel... Want dus is de gauw, ze zeggen, die gaat over Fries. Die zei dit net goed. Want dat zijn wel Fries natuurlijk heel goed om elkaar. En dat is zo jammer. En ik probeer dat echt wel een beetje te verhoren. Want ik vind het... Ik beziek je het wel zo geef mogelijk te doen. En ik heb jouw broertjes en traaien binnen die Duitsland verhuizen. Dus die praten natuurlijk ook altijd nog Fries. Maar die praten echt thuis een heel soort Duits. En een van mijn broertjes die zei les en hij zei, ik in die Fries dus staan helemaal heel gave. Ja? Hij zei, maar ze nou dan echt even nadenken was nou bedoeld. Dus mijn Fries is wel verhoren sinds dit werk. Maar het is net perfect. Ik ben net in Friesland opgegroeid. Wij wie en ik Fries nog moeten, dus doe ik lieds weer. Dus ik vind het vooral heel wichtig dat mensen het beziekje, het doggen. En wat ik heel erg mooi vind, maar ik hoor ook heel wat van taal, is dat je dan gaande wij steeds meer willen leren en dat daar toch je taalgebruik echt verriekt, zeg maar.
Ja, Ja. nee, dat snap ik inderdaad wel. Maar ja, want er zit gauw natuurlijk wat commentaar misschien wel krijgen van nou, je spreekt het net goed. Ja, nee, kijk, als ik op de socials of zo, had ik daar een post op zet en er zit een flaterke in, dan ben er altijd wel gewoon die erop reageren. Ja. Want ik hier laatst best wel, vond ik zelf wel een leuke video op social, die hier nog een beetje viral, zeg ik wel. Dat wie nou ook een man en die vertelde dan nog meer op stritten van nou, als ik naar een winkel dat je, dan probeer ik het eerst uit in het Friesk. Wil het dan net in het Fries, dan probeer ik het nog een keer. Dan zei ik, nou, en dat dan nog net wel. Nou, dat hing van de zaak al, wat ik aan Oh? dat vond ik zelf heel grappig. Maar ja, ik vond wel, aan de ene kant is het wat ouderen natuurlijk, maar ja, het wel onwennig, dat vind ik zelfs vaak ook wel. Dan begin nog maar in het Fries. En zie dan maar wat er waarom komt. Hè? Ik weet niet hoe het dost, maar ik beziek je. Te proberen. Ja, Beziek je vaak nog toch in het Fries te beginnen en dan maar zien. Want heel vaak, deze week, dan ben we meestal niet zeggen van ja, ik praat al 20 jaar Hollands met die jongen, maar hier blijkt ik Fries te kennen. Ja, en dat is Saskonde. Nou, wat ik daarvan leerd, ik ben opgegroeid op Urk. En dus ik ben wend om heel snel... Ja, ik praat ik Urkers. Is dat nodig ik doen? Nou, ik zou dat wel kunnen praten, ja. Maar het moet wel van vaak komen, moet ik zeggen, hoor. Dat is wel langer geleden dat ik dat echt praat en eeuw. Ja, dat is het volgens mij. En ik denk dat als je komt, dan gaat het op zich wel weer vlot. Maar dus ik koe achteraf denk ik wel, als ik woe dat er toen een camera op u stien hier. Want hier ik in mijn rapport, ik zie het in groep 2 en dan stien dat rapportje wij verhuizen in Urk dat de squale wolf was zegt dat het een probleem wordt zo, want ik praat eigenlijk alleen maar Fries, mijn Nederlands wie er net. Dat koe ik net. Maar die ben op Urk, die praat ik alleen maar Urkers. Ik leeuw 99,8%, dus eigenlijk Elsen op Urk praat Urkers. Daar is het helemaal net een vraag dat mensen zeggen van, in welke taal is die band opvoeren? Nee, daar is echt de houding 100% dus. Op school doen ze dat Nederlands wel. Wij praten onderling Urkers. Dus ik kan er in een klas met je bent niet alleen maar Urkers praten en ik praat alleen maar Fries. Maar ja, hij te hem wel zijn dat binnen een paar dagen koek het wel. En daar kun je gewoon zien hoe lienig en hoe eenvoudig had je eigenlijk dat wil oppikken kunnen op het moment dat je matte. Maar ik wie dus wel wend om constant te schakelen. En ik kom je er wel aan, dus mijn Fries is net perfect. Ik zeg, ja, schakel, dan schakel je. Ja, maar in toen kwam ik hier in Friesland te wijnen en in Raad ben ik naast een boorman, Tom Verdema, heel fanatieke FNP-rek en die had me echt wel eens uitline. Hij zei dat ik in de supermarkt kom en het vrommerske achter de kassa praat Nederlands in mij. Hij zei, dan bleef ik in het Fries erop praten. Want hij zei, ze praat wel Duits. Maar de Duitse klant die het voor mij in een registreert. Maar ze kan geen Fries met mij praten. Hij zei, dat vind ik dus net kennen. Want er best in Friesland, in een supermarkt. En ik dacht, ja, hij had wel een punt. En ik... Als je in een dorpshuis of wat dan ook, of je hangeerkomsten en er is iemand die hier al wel jaren wennet, maar het nog steeds net kan. Ja, mat dan die hele sale verbreken, omdat deze ene persoon dat dan nog steeds net kan. Dus ik vind wat oorzaak als die een krek komt te waaien en je zegt van, hey, hoe gaan we dit doen? Want een heel soort mensen die willen eigenlijk heel graag dat mensen juist Fries praten blijven, zodat ze het sneller leren. Maar wij denken altijd maar dat we voor het nou soms kijken. En ik denk inderdaad dat we dat wel te volle doen. Ja. Nou best toen natuurlijk van origine door de BBB vrede, dus eigenlijk bij het BBB dingen liggen eigenlijk gewoon boeren, landbouw en net zozeer om de taal. Wat had het dan nog te krijgen met die partijwest op dit Friese? Nee, maar dat is dus heel als bestuur ben wij van alle partijen. Dus wij moeten gewoon de dijstige gang van zaken in de provincie moeten we regelen. En we lezen verantwoording aan de steden. Nou, er zit dus ook 14 meesten van de BBB. Dat is ook het leukste deel van het werk. Dat is je verantwoording aanlezen aan de steden. Ik vind het wat pittigst, ja. Nou ja, maar hun taak is ook om iets te controleren. Hè? Maar ze nemen dat dan duaal stelsel. Dat is misschien wat een lastige term. Maar eigenlijk... Duo, met 12. Ja, precies. Maar ja, klopt. Duaal, dus dat je je op die manier tot elkaar verhouden. Dus ik, uw eigen stedenleden, die matten kritisch wezen op u. En wij vertolken net al in het BBB-lood, maar het lood van alle steden. Nou ja, hoe doe je dat dan? Eigenlijk maakt je elke keer afspraken. En dan is het wel zo dat de meerderheid
die stemt voor of zin. En ja, omdat je dan maar elkaar, dat heet dan een coalitie, ga je die groep vormen, dan ga je die plan nou het meest trouw, want dat is de meerderheid. Ja. Ja. Maar als het nog van tevoren weten hier dat het zou wezen zo het deputaire skip, hier is dan alsnog dingen of? Oeh, wat een gewetensvraag. Ja. Ja, en dat kijk wel volmondig zitten. Het komt er misschien een beetje... Ik maak er even nog nadenken, maar ik bedoel wel oprecht ja. Want en ik denk echt dat het nodig is dat er naaie mensen in de politiek zitten. Ik zie echt wel dat een frisse wien brengt. Het is dan misschien wat amateuristisch. Sorry, ik onderbrek, maar toen had natuurlijk misschien de meest maar ervaring. Die zit er al jaren misschien. En zo denk van, dat kan misschien wel een goede bestuurder wijzen. Weet ik echt net. En toen komt het eigenlijk helemaal van... Of misschien is het juist goed, die frisse wien die het van boeten komt om in het provinciale bestuur eens weer wat oors te doen. Ik weet het niet. Nou, ik denk wel dat, en ik wil niks houden aan de partijen niet er heel lang zitten gaan, want dat wie ook een stabiliteit. Hè? Dus was nou juist is dat bij elke verkiezing is het helemaal oors. Hè? Dus de BBB die wie bij de provinciale verkiezingen heel groot. Nou, bij de landelijke verkiezingen die ten kwam, PVV heel groot. Dus je ziet dat de kiezers die binnen volle minder als vroeger eigenlijk altijd hetzelfde ontstemmen. Maar ik denk wel dat omdat je erna in zit, ga je geen de rekening meer te vereffenen of juist nog steer je nou in het kriet bij in. En dat, ja, dan werkt dat toch. Als je toch heel lang maar een werkest in al je verschillende samenstellingen. He, dus de ene keer wie de PvdA een beetje grutter, de andere keer wie het CDA een beetje grutter. Maar je wist dat bij de volgende periode kon dat wel weer eens even heel hoors wezen. En ik denk wel dat het goed is dat er echt op een hele andere manier naar jongen wordt. Ik denk wel dat we misschien een beetje verzand wien in het polderen. Ja. Oké, dat idee had dan wel als nijkommer. Ja. Dus denk van, fijn dat ik nou hier eens even de biers en er wat erheen ga. Ja, het is altijd wel. De orenkant is echt weer. Hè. Wij binnen al je sanai dat ik zei wel eens dat ik bij gewoon orenpartijen zo goed die bij wijze van al van de peuter opleid worden voor dit werk. Nou, ik denk die vakgonger, daar ga ik wel een paar keer wat mee opnames. Sietske Poepjes is denk ongeveer die vakgonger. Ja. Die goed Fries nevens me. Nou, ik ga van me op een gegeven moment net een beter idee dan dat die deputaire weer hoe het Fries kan. Ja, maar die had 12 hier had ze de 3 periodes. En ik al vrij jong volgens mij. Ja. Die van me echt niet. Die is voor mij gewoon vanaf het begin. Toen die had vol met het CDA. Had hij een romper van het CDA en die is teruggang. Nou, ik denk wel dat voor in die partijen. Ik kom zelf ook uit een CDA nest, zeg maar. Hè. Dus hij is ik heel fanatiek CDA had ik in een gemeente hier zitten. Ja. Dus hij is heel grut. Hoe is dat dan? Hij wie de eerste die ik bellen, nadat Femke bellen van gas hoe stoot dit dwaan willen. En hij zei voortendaags ja, maar dwaan. En hij is heel grutsk en memek. En daar liep het eerder op de partij zelf zo kritisch als wat. Ik bedoel, dat zit er niet het kreeft. Ja. Dus dat is wel een heel leuke discussie die je dan ik wel wat ha. Maar ik had er wel bewondering voor. Kent, toch? Dat is juist die discussie vier kerst. Stel je voor dat de eerste lijn wordt in die zin van dat maak je net en dan ik ben CDA. Nee, zo werkt het net. Maar het is wel, en daar heb ik echt wel bewondering voor. Je ziet gewoon dat die bestaande partijen, die haar dat heel goed opleidt. Hè? Dus meestal haar intern cursussen horen en dat hebben wij echt wel horen. Maar dat moest al je wel wat haal je terwijl je opzetten worden. Ja, Fries goed. Vind ik een prachtig woord. Ja. Dus ik beziek je hier en daar, ik wil eens wat winnen. Ja, maar ik ben net een soort van Fries, ik heb het steeds geweten natuurlijk. Hè? Nee, maar wat ik dus, het wel. Ja, maar wat ik dus leuk vind om te doen, is om een paar van die echt leuke Friese woorden hier en daar wat in te gooien. En dan hoop je dat mensen dat echt wat adopteren. Wat had je dan meer dan achter de hand? Of achter de nee, net achter de jaren, maar meer achter de hand voor woorden? Hokker vind ik toch echt wel heel geef. Ja, uit hokker, kom joh. Ik hou er wel van. Dus dan beziek je wel eens wat. Maar, haal je terwaalje, hokker, wat had je nog meer? Verdievendage vind ik echt een leuk woord. Ja, Moest je al voor in deputaire skip of was die nou integreerd? Ja, en vaaks, die vind ik heel nieuwsgierig. Maar vaaks vind ik heel lastig. Die is vreselijk. Want vaak, dat denk ik gewoon vaak in het Nederlands dan. En vaaks is misschien. Ja. Maar de meeste broeken het ik oerel trolk hoor. Ik had zelfs wel eens die rouwadvertenties, jongen. Dat als die
ja, us mem wie vaaks heel leef of zo. En toen dacht ik, de stiet dus eigenlijk, us mem wie misschien heel leef. En ik dacht, dit is, maar ja. Dat is lastig. Ja. Maar ja, dan mast een beetje inderdaad erheen prikken van, oké, dit is waarschijnlijk wel. Ja, ze maar vaak bedoeld. Maar ja. Nee, dus dat is wel heel erg leuk om op die manier er wat mee te spelen. Maar ik denk dat het goed is dat er nieuwe partijen binnen. Ik zie ook echt wel dat we de ding oorzaken. Maar de leercurve is ik wel heel stijl. Ja, het zou wel oorzaken natuurlijk bij de volgende. Ik weet niet wanneer binnen de volgende provincie of de stedenverkiezings. Twee hier. Ja, we binnen op een helte. Twee, tenminste, zolang het net geen gekke ding gebeuren, dan kerst nog twee hier. En provinciaal is het ik zo dat er worden nooit naar je verkiezingen uitschreven. Dus dat we vallen zo'n, wat ik haast nooit baat, provinciaal, gemeentelijk is het wel eens. Maar ik dan worden er nooit naar je verkiezingen uitschreven. Dat is alleen landelijk zo. En als toen één ding, ik weet dat er één ding is, van zei van, god, dat hak van, want dan kregen van het Friesk. Er zei iets, dat zei van, god, dit hak in de ongeveer, hoe lang zit er nou 2 jaar? Ja, ongeveer, 2 jaar. Denk ik. Ja. Dit hak van, want de kriegen, dit vind ik mooi. Je bent aan het grutskop, dit hing ik boven mijn bed. Ja. Nou, het is wel zo dat de afspraak met het Riek, die we 1 keer in de 4-4 maken. En dat is heel goed gegaan. Dus we hadden 1 miljoen bij kregen. We gaan echt naar je dingen opnemen kunnen. Maar ik vind dat net zozeer mijn verdienste, want daar had ze lang aan werken. En dat begon al voordat ik er wie. Alleen. Ik zal je onderbreken, want van net Friesk Filmfonds is voor mij echt vrij recent. Ik ben toevallig misschien een beetje primeur, weet ik net, maar ik ben mij wat orenmeesting dwaand om inderdaad misschien de chef van Kevin, misschien een Frieske filmmeidje, een opvolger van een heel bekende Frieske film. Ik neem je geen naam. Maar ik hier met Emiel hier het erover van Hoenekop van Kevin misschien nog een. Nou inderdaad, dus dan gaan we er hoor van Kevin misschien iets dwan, en dat is natuurlijk fantastisch wezen. Op die manier daar weer een vervolg om jaar kennen. Ja, en daar ben ik echt wel heel grutsk op dat we dat vark ook kregen, want en dat is dus nou ik start. Nou en in kwarten start ik de nieuwe universitaire opleiding Fries weer onder rug. Dat had jij er ook wel west, maar die komt nou ik weer waarom. Maar het Fries Filmfonds, dat is natuurlijk een heel sprekend voorbeeld. Waar we een hele hege ambitiedeel zetten hebben. Ja, wij gingen wel van die Netflix kraker. Dus waar wit is dat je productie wordt. Dat is niet aan Dovermans oren gericht, hè? Ja. Maar even meer hebben we geen Joe Rogan podcast die door normaal 2 uur. En ik denk dat we toch wat kwarter horen matten, denk ik. Al mag ik eerlijk zeggen, het praat onmakkelijk voort. Dus dat is. Dat vind ik gezellig, ja. Maar ik denk dat we haast wel dat nog. Ik weet eigenlijk niet hoe lang ben ik bezig. Ik weet eigenlijk niet precies. Ik zou even naar een persoon. Wat is het? Een jelle uur al. Ja, ik zeg, het praat onmakkelijk voort. Ik zou zeggen, stel je voor, er ben nog meestal niet meer geïnspireerd. Ik denk van dat debutaire skip, liek het merk wordt. Ik ga nog even via de AI opzochten hoe volgens mij verzinnen kerst. Ik denk geen slechte verzinnste, mag ik zeggen. Nee. Er ben meestal, of misschien ik zelfs, of ik denk van nee, debutaire, het liep het nu wel leuk. Wat mij dan over dwan eigenlijk? Wat mij dan verkennen? Wat mij het dwan? Nou, je moet er vooral hoe griezelig inzet hebben. En het is ook echt, het is geluk hebben. Want de mat maar krijgt een politieke partij zijn groot wezen en daar erbij vregen om dat te kunnen doen. En dus ja, het is echt wel uniek en dat is ik wel, dat besef ik me echt wel heel bot. Ja. Ja. Dus ja, het is een beetje. Dus in ieder geval helpt het als het actief bent binnen een politieke partij. Maar ja, ik ga niet erg van praten, want dat wie ik al net. Nee, dus heb je de BB vind het toch echt. Nee, ik vind het wel eens wat. Bellen als toch van hey, maar hoe kun je business dan binnenkomen dan? Nou, ik hoef hem een beetje via. Dus ik viel me direct wel eens wat. Via wordt. Ja, dan via de agrarische jongeren. Dus zij wie ik in dat wereldje wel wat actief. Dus we weer ook al eens een keer zink aan bij een goede indruk achterlitten, denk ik. Dat is heel. Maar het viel ik wel eens wat apart. Want er is geen meisje in Friesland die het van mij stemd had. Ik stiek net op een list of zo. Nee. Dus ik ben echt letter. Is het dan wel eerlijk? Ja, het is wel eerlijk, want iedereen had op die partij stemt. Maar ik viel me wel eens dat ik denk van nou, als er nou verkiezingen wezen zo en ik steek op een list en er stemt dan helemaal net in. En dan is het altijd treurig dat Friesland Wolfjouwer hier met mij op scape zit. Nee. Dit is gewoon helemaal net. Nee, dit woont me helemaal net. Nee, we zijn wel kregen. Nee, maar goed, de partij had natuurlijk de stem gekregen en de partij had vervolgens de verkiezen om die naar vorm te scoren als deputair. Dus in die zin, hoe stemstek een soort van
mijn stem, door jouw systeem eigenlijk voor toen wat oren meesken die dan werd toen van Tinkst van god, die zullen dan wel wat goeds met doen. Ja, ik sta achter dit idee van deze partij en daar stem ik dan op. Ja. En dat vies toen dan volgens probeert toen daar zo goed mogelijk invulling om te gaan. Zij is het, ja. Ja, ik vind het super nieuwsgierig. Ik denk dat je nog wel een woorden erop praten kent hier. Ik misschien wel een beetje bij hem hadden, maar dat maakt me niks uit. Vond je maar toen aan dat ik verder werd, toen was we deputaire mag ik het zeggen, bezigheden of verplichtingen, dan mag ik het zeggen. Ja, nee, klopt. Ja, het is gewoon werk. Ik maak niet een bijeenkomst of een expositie, iepening van een expositie. Nog kwaad, hoeveel uren mag nog werk je dan per week voor? Ik denk wel dat het op een 80 uren zit. Zo volle? Ja, de heel soort leeswerk. Het gaat daar en achterop best altijd deputaire. Dus en doet ik je mij begonnen, wie er ik wil meestal niet zijn. Ja, maar dan kist ik net meer niet. Ik ben heel fanatiek Veenhoopfestivalganger. Oh ja. En dat is hartstikke. Dat is drie weken. 3 weken is nog dan wel los. Nou, de wie meestal niet zijn. Ja, maar dat kan net als deputaire. Nou, ik denk. Maar de kerst van die werk te worden. Ik zei gewoon, ik ben als deputaire. Dan kerst ik maar ik ben er gewoon zeker. En het mooie vind ik dan, ik ben van de Veenhoop, dat denk ik nog wel gewoon eken wezen. Maar verder best wel. Ja, best het wel altijd. Ja, ik kan me laatst een collega Femke zien. Politiek collega Femke koud zien bij Oerok. Ja, nee, maar ik hier haar mijn naam. Want doe wist het wel, ja, doe wist wel. Ja, nee, we waren op een bepaald moment even afsplitsen, want ze voelen even niet in de band. Ze moeten met Metallica zien, want dat is hij namelijk. Ja, dus, klopt. Ja, nee, maar ik zei, geef maar gewoon mij. Ik zei, het is hier Friesland en daar door de meesten gewoon. En dat is ik echt zo. Zijn koede gewoon omrennen. Ja, tuurlijk zeggen ze wel dat mensen herkennen zie of zo. Het zien een beetje, maar dat ze zei ik viel me je zat thuis. Dat je bent vrij gewoon, had ik het idee. Ja, nou fijn dat het zo kent toch? Ja, absoluut. Ja. Doe we snel net herkend op straat of? Nee. Nou ja, wat we in het begin ik zijn. Heel soort mensen in Friesland die hebben echt geen idee wat een deputaire is. En dat snap ik. En ergens is dat ik goed, hè, want dan is het onzichtbaar en dan wordt het werk gewoon die. Aan de ene kant goed, aan de andere kant kent ze wel wat zichtbaar, denk ik dan, maar zeg maar. Nou ja, ik doe mijn best, maar dit is een stapje. Ja, nou ja, dan had in ieder geval waarschijnlijk had 3 extra mensen had die weer jongen deze keer. Onderschat de invloed natuurlijk, van de Frieske vlaggen. Want ik ga hier hege verwachtings van. Ja, dat ik wel, ik verwacht dat ik wel mijn bodyguard door stritten maak. Nee, dit als je aan de door, zodra ze weer aan de door is, dan zoek maar zwaar dat er niet binnen in, want dan was het aan het offline. Ik ben heel benieuwd. Zo wat dat wel. Hey, Tierentank, dat je wijze woerst. Ik vond het laatst hartstikke leuk op de boord. Die uitnodiging is meer. Ja, dat is boord. Maar ik denk dat de commissaris die wordt wel een beetje gallisch. Het steertejacht. Steertejacht, sorry. Bedankt me uitnodiging op de steertejacht. En voor die overheerlijke barbecue die we daar hadden, heb ik hartstikke gezellig al hier. Super fan, want echt leuk, weer een hele mooie dag. Ja, weer heel leuk. Ik zei ook wat valt in wet maar goed, was het zezen, hè? Nee, ja. Ik kan niks tas zezen waarschijnlijk. Nee. Net waan. Nee. Met deputaire, dus volgens mij had wat tas. Het is eigenlijk een soort van order, hè? Dat had ik al bij de band dan, hè? Maar eigenlijk niks tas zezen, want voor het weer jij de oordeel van ja, maar hij hier zijn dat we dat was zo'n. Ja. Oei, er binnen een heel soort onderwerpen, weet je, het steertejacht wel voor inzetten willen en nou wie het dus voor de Friese taal. En ik vond het wel echt heel leuk, want de hele groep, we hier dan inderdaad die influencers mee en om het allemaal kort te hebben over hoe is het Fries broeken en ook om mensen bewust te maken van de invloed die Jim ha op het gebruik van de taal onder jongeren. Dat gaat zo volle verder dan welke dure maatregelen waar ik treffen. Dat is gigantisch. Dus het wie ik om je te bedanken. Maar omdat elke keer te doen, maar wel heel goed die best. Als we nou echt uw best van hier Tierentank kijken, dat je weer het weekend van een no tegen best was, dat we volgend jaar weer op het mooie steertejacht te koerd van kennen en dat verpozen te koerd van kennen, want die alle lekkere hapjes die we daar gewoon lekker het zie is, de zilveruitjes en noem maar op en die lekkere barbecue. Die zilveruitjes, ja. Die van Jesse, hè? Die van Jesse, inderdaad. Nou, Tierentank voor het chatmeisken, vond ik nog leuk, doe dan toe omheen. Abonneer je op de Frieske Vlogger en dan komt er binnenkort weer. Er zijn een keer een podcast en dan maken we maar eens even zien wat we dan als gast. Hast je nog een goede suggestie voor een goede Frieske gast? Ja, nou ja, ik vind een sporter is misschien wel eens nieuwsgierig. Oh, we hebben echt ontiegelijk goede sporters. Maar ik in de gehandicapte sport
daar hebben ik een paar Oh, toppers. zit wat dat minder is op mijn radar, mag ik zeggen. gigantisch. Net Nee, maar per ik ga se de om, lessen eens een keer wat kunnen mij kregen. En dat is heel nieuwsgierig. Wat die uiteenzetten, dat is echt topsport. Dat is een suggestie. Ja, je denkt ook gewoon Epke Zonderland is al een beetje geretired, om ik zeggen. Die is al goed Fries geworden. Die is met pensioen. Ja. Tenminste van het sport gebeuren. Ja, want hij is wel hartstikke jong. Dus hij is nog net mijn pensioen. Dus hij is wel wat oors doen. Zo jong, ik weet het niet. Ik weet het net. Maar goed, het was zo breed, maar goed, dat gaan we verder doen. Maar goed, er ben vast wel, misschien komen er ook wel suggesties naar deze podcast. Ja, dit is het.